Ik ben hier, hè. Ik ben dus bezig de zolder een klein beetje op te ruimen, omdat er hier dus geweldig veel brol ligt, hè. Kijk. Dat vazenkind. Ik ben hier even in dat doosje gesteken, zodat er niks gaan aankomen. Voilà. Voilà. En nu zet ik dat provisoire in. Oesje, vanochtend. De machine zou hier ook niks moeten buiten geraken. Dat staat hier al lang. Kom, pas op de machine nog, hè. Kijk, dat is hier brol. Dat doosje gaan we voorlopig hier zetten. Vertel. Hele zijn nog onze antenne van vroeger nog, zeg, kijk. Ja, dat was, kijk, dat was zo, dat was Brussel-Vlaams. En dan zo, dat was Brussel-Frans. En dan hier zo, wacht, zo moest dat al. Zo, dat was Rijssel. Maar met geweldig veel sneeuw. Dan hier bekeken dan niet veel naar hem, moest dan altijd tak op in. Maar moet die voorlopig was, en ik zal die in de doos steken. Ik kan zetten. Dat lekt hier geweldig, hè, zeg, goed, vertik het toch. Zeg je, je wil een vodda. Nog een oud schoolrapport. Het had altijd goede punten. Dat zullen we weer allemaal tienen zijn. Camille's. Zesde klas, dat was bij meester Van Lindhout. Camille moet wat beter. Die roos daar van aardrijkskunde, dat echt een piek op mij. Hè. Moet eens kijken, met zijn gematigd zeeklimaat en met zijn moesson winnen. Godverdomme, zelf nooit verder geraakt dan Lepbeken. Het weet je dat ik er zei nog. Jongens, zei dat moet hier gedaan zijn, want ik ga je met de grove bossel vandoor, hè. En bij jou, meester, we gaan nu niet tegenhouden. Och ja, dat is allemaal bro, hè. Dat is een schoolstoelje, hè. Dat is een Louis XIV Dijkswit. Dat is een piek, hè. En hier, kijk mijn dingen. Schatten op zolder. Een telescoop. Ja, je kunt dat langer maken, hè. Dat marcheert nog perfect. Wat is het? Hoe gaat dat ook? Dat is ook nog een schoolstuk, hè? En pas op, dat marcheert nog allemaal, hè? En pas op, dat is zonder afstandsbediening, hè? Maar ja, de mensen die hadden dat niet nodig, hè? Die zaten dus hier dik beelden toestellen. Het is nog van vroeger, hè? Love is a merry, splendid thing. It's the April rose that only grows in the earth. Love is nature's way of giving a reason living. The golden crown that makes a man a king. Once on a heart. Heb je niet gehoord? Zal ik hem jong geweest zijn bij? Hij heeft het. Hallo? Hé? Hey. Dag meneer. Als het voor de leer van Christus is, zet ze dan maar van achter, hè? Het is voor een petitie.
Meneer, wij kopen niet aan de deur, meneer. Mag ik u iets vragen? Ja, vraag maar. Ik zou u een paar vragen willen stellen. Hoe heb je dat dan een keer gezegd? Kan ik niet naar boven komen? Je kunt geen naar boven komen, maar het is nogal hoog en het is een gevaarlijk trappetje, hè? Allee. Eerst een klein beetje opzij zetten. Eerst een klein beetje aan het opruimen hier, hè. Een keer een stoel geven. Voilà, dat is antiek, hè. Ja. Maak het u gemakkelijk, hè. Zet hem maar, zet hem maar. Zeg het een keer, even wat is het? Ik doe een petitie over de lichtpollutie. Ah, ik vind dat goed. Ze moesten er al veel vroeger mee afgekomen zijn. Ze wachten zich altijd tot als er accidenten en doden vallen en zo. Ik ben heel content dat dat er is. Hoe bedoelt u? De lichtpollutie. Nee, nee. De lichtpollutie. Ja, ja. Lichtpollutie. Pollutie. Zijn er al van die speciale vuilbakken voor? Nee. Nee, ja. Wel, dan is het goed, dan ben ik ervoor. Nee, u moet tekenen als u er tegen bent. Ja, maar ja, tegen wat? Er is te veel licht. Te veel? Ja, s'nachts. S'nachts? Ja. S'nachts is er zoveel licht dat je de sterren niet meer kunt zien. Ah ja, lekker overdag dat het soms zodanig donker is dat je de zon niet meer kunt zien. Ah ja, lekker nu, als je binnen zit. S'nachts kunnen we normaal 300 sterren zien. Moest er geen licht zijn, dan zouden we er 600 kunnen zien. Moest er geen licht zijn, dan zouden we niets kunnen zien. Als het licht van de autostrades en de reclames zou verdoofd worden, hier maar leuren gebeuren, hè? Dan zouden we buiten de gewone 300 dubbel zoveel sterren zien. Ja, wel, luister, ik vind persoonlijk, ik vind 300, hè. Ik vind dat genoeg. Dat moet niet meer zijn. 600 sterren, ik vind dat te veel. Persoonlijk, hè. Vind je dat niet? Ik neem dus aan dat u niet tegen de lichtpollutie bent en dus ook niet wilt tekenen. Toe, Jorko. Natuurlijk ook dat tekenen, natuurlijk. Natuurlijk, wat kun je doen? Een zuivere sterren nemen. Ah, jong, dat doe ik nog, kijk. Vanasse, kijk het en al, alsjeblieft. Hartelijk bedankt. En tot genoeg. Tot kijk, en dan nog veel succes, hé, met jouw dinges. En een voorzichtig van uw kop, hé. Misschien aan die mannen wel gelijk, hé. Misschien maken we toch wel te veel licht, hé. Goedje.